De situatie bij de grenzen baart het COVID-19-managementteam ernstig zorgen. Dit liet Danielle Feyre, directeur Nationale Veiligheid, tevens voorzitter van het managementteam, gisteren weten via een televisietoespraak. Ze zei dat het managementteam rapportages ontvangt dat de grens dagelijks wordt overgestoken. Daarom is er alarm geslagen bij de president. De grensposten waar het bevoegd gezag is gestationeerd worden omzeild. Alhoewel de aanwezigheid van het leger en de politie is verhoogd en aanhoudingen worden verricht, zijn de verplaatsingen toch van die aard dat wij de potentiële dreiging op ons af zien komen. De regering is in vroeg stadium begonnen om de COVID-19-dreiging te bestrijden. Op dit moment is de situatie redelijk stabiel. Een situatie die wij graag zo houden. Deze komt echter in gevaar met de ongecontroleerde verplaatsingen, de ongebreidelde illegale overstekingen bij onze grenzen. Elke keer dat u oversteekt zonder toestemming van het bevoegd gezag, vormt u een mogelijk gevaar voor uzelf en uw medemens. U vormt een gevaar voor de openbare gezondheid. We moeten elke oversteek beschouwen als een mogelijke besmetting, waarbij u in 14 dagen tijd meer dan 400 personen kunt besmetten. Feyre benadrukte dat het managementteam het niet zal toestaan dat door onverantwoordelijk handelen de nationale veiligheid in gevaar komt. Wij accepteren geen handelingen die de gezondheidsveiligheid van elke burger in dit land in gevaar brengt. Veiligheid van u, veiligheid van mij, veiligheid van uw familie in gevaar zal brengen. Het gaat aan ons allen te wijten zijn, aan mij en aan u, wanneer we van 10 COVID-19 positieven binnen zeer korte tijd klimmen naar meer dan 1000 besmette gevallen. We kunnen onszelf niet in een avontuur storten en afwachten wat op ons af zal komen. Dit kunnen we, willen we en zullen we niet toestaan. De strategie, voorkomen is beter dan genezen. Dring dresi wakti siki gaat in verhoogd tempo worden voortgezet. We laten niets aan het toeval over. Danielle Feyre, directeur Nationale Veiligheid en voorzitter van het COVID-managementteam. Ze liet in een televisietoespraak weten dat het managementteam het niet zal toestaan dat de nationale veiligheid in gevaar wordt gebracht.